Goedemorgen allemaal op deze 22e juli, de IBOP op de WB-stables, outdoor. We beginnen nu met nummer 9, Leonie Evink. Leonie, als je zover bent, mag je beginnen en succes.
verder met nummer 2, Jente van Rijnwoude. Henriette Kleefman, als je zover bent, rij nog maar een rondje en dan mag je zo meteen starten.
Jente van Rijnwoude. Een paard met een correcte houding. Blijft mooi bergop. De stap blijft wat kort en afgepast. En is ook af en toe wat kort lang. De draf is correct. Heeft een mooie houding. De galop heeft een mooie sprong. En ook goed bewerkbaar. We hebben de volgende cijfers. Stap 6. Draf 7,5. Galop 7,5. Houding en balans 7,5. Souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 6,5, totaalscore 77 punten. We gaan door met nummer 3, Amy Grace van Skydam met Marijke Boelen. Marijke, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
Wij hebben gekeken naar Marijke Boelen met Amy Grace van de Skierdam. Een mooi beeld, een mooi opwaarts bewegend paard, vooral in draf en in galop. Stap is op zich is correct. We zou iets meer souplesse, iets meer ruimte mogen tonen. Draf is heel mooi, heeft een mooie bewegingsvorm, veel tact en gedragenheid. De houding in galop is ook heel mooi. Zou iets meer over de rug mogen galopperen, iets ronder voor de tienen. Het hele beeld is mooi opwaarts, is actief. Het paard werkt fijn mee, althans zo ziet het er voor ons uit. Het heeft voor ons tot de volgende cijfers geleid. We hebben voor de stap een 6,5 gegeven, de draf 8,5, de galop een 7, houding en balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7, impulsen 7. En dat levert een eindscore van 80,5 punt op. Dankjewel Marijke. Dan is, als ik het goed zie, in de ring de nummer 4 van de catalogus, Ingeborg Klooster. En Ingeborg die brengt ons Brechtje van het klaphek. Nou, even een seconde geduld, Ingeborg, alsjeblieft. Want Gautien is even een boodschap aan het doen. Dan kun je even rustig tot jezelf komen. Ja, precies. Wat zeg je? Ja, nou goed. Je moet ook niet alles willen zien, hè?
We hebben gekeken naar Brechtje van het Klaphek. Een paard wat toch wel wat mist in de takt, in de stap. Mist hierin ook duidelijk de lengte. De draf is wel fijn correct, maar mag achter toch wel wat meer tot dragen komen. Hetzelfde wat we zien in de galop. Hij heeft wel sprong, maar vooral in de rechte galop moet hij echt meer gaan dragen en meer gaan basculeren. We hebben de volgende cijfers. Stap 5,5, draf 7, galop 6,5, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, maakt de totaalscore van 72 punten. Gaan we door met nummer 5, Douwine SG met Pieti van den Berg. Pieti, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
Pietie van den Berg. En zij presenteerde Douwine SG, nummer 5 van de catalogus. Prettig beeld om naar te kijken. Pietie, netjes gereden, netjes voorgesteld. Maar goed, we kijken niet alleen naar jou, maar ook naar het paard. En wij hebben toch een aantal dingen gezien die wij, waarvan wij vinden dat die aan wat verbetering onderhevig zijn. En dat is met name het stappen. In de stap missen wij toch de takmatigheid en de regelmaat, maar vooral de takt in de stap die een parten speelt. In het draven, hij draaft op zich wel zuiver, wel correct, maar mist toch wat de afdruk en de gedragenheid in de draf. Hetzelfde geldt eigenlijk voor het galopperen. Hij beweegt, galoppeert wel op zich wel berg op, maar mist wat sprong, wat zweefmoment, vooral linksom. Dan kom je bij de andere cijfers, met name de balans in zijn totaliteit, waarin hij dus nog wat moet groeien. Souplesse moet hij wat meer lichaamsgebruik tonen. En ja, in het schakelen moet hij toch wat meer van achteruit schakelen en wat meer bodem nemen in de verruimingen. Dat levert de volgende cijfers op. De stap een 5,5, draf 6,5, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls ook 6,5. En dat geeft een eindscore van 68,5 punt. Dan krijgen wij, als het goed is, te zien Sanne van Leeuwen. Sanne van Leeuwen rijdt nummer 6, Vardouw van het Zijperland. Sanne, als je zover bent, mag je wat ons betreft beginnen. Succes!
Vardouw van het Zijperland met Sanne van Leeuwen. We hebben toch wel wat moeite met het paard die wat, toch wat weinig souplesse toont, wat weinig lichaamsgebruik. De stap heeft ook inderdaad te weinig tact en regelmaat. De draf mist toch wel gedragenheid en inderdaad, hij laat zich daar ook in niet los en heeft geen zweefmoment. De galop heeft ook veel moeite met spronghouden en gedragenheid. Dus we komen tot de volgende cijfers. Stap een 5, draf een 6, galop een 5, houding en balans een 6, souplesse een 5, schakelen een 5, impuls een 6, maakt het totaalscore van 60. We gaan door met nummer 7, Fleuriette met Dione Saman. Als je zover bent, mag je beginnen. Succes! Oh.
Wij hebben gekeken naar Fleuriette. Fleuriette door Dionne Saman aan ons gepresenteerd. Ja, het hele beeld van het begin af aan, Dionne, is dat wij vinden dat het paard zich wat meer in zijn lichaam zou mogen loslaten. Dat is, vind je in de stap weer terug, je vindt het in het draven weer terug, in het galopperen. Hij houdt zich wat te veel vast in de bovenlijn. Met als gevolg dat hij in het achterbeen eigenlijk te weinig zijn werk kan doen. Hij blijft wat recht en wat weinig buigzaam en wat weinig dragend daardoor in het achterbeen. En dat zijn nu eenmaal dingen die hebben heel erg met elkaar te maken. En dat vind je in het draven weer terug, in het schakelen vind je het weer terug. Je vindt het galopperen, en hij zou iets meer mogen springen, even meer mogen dragen ook in het galopperen. Ja, misschien ook niet het allermakkelijkste paard om te rijden. Want hij gaf ons ook niet de indruk dat hij aan de voorkant zo makkelijk is. Heeft er ook weer mee te maken. Dus ja, goed, wat we zien, daar moeten we het mee doen. En in ieder geval heeft dat geleid tot de volgende cijfers. Wij hebben, nou daar kan ik heel kort in zijn, wij hebben voor alle onderdelen een 6 gegeven. Dat betekent dat het allemaal niet slecht is, maar hij heeft het ook nog niet kunnen laten zien dat het anders is. Dus dat is een beetje de algemene indruk die wij daarvan hebben gekregen. En dat geeft een eindtotaal van 66 punten. In de ring, Sabine van de Loenhorst, nummer 8 van de catalogus met Fenna H. Sabine, als je zover bent, dan mag het wat ons betreft gebeuren.
8, Venna H. met Sabine van Loenhorst. Netjes voorgesteld. We zien toch ook inderdaad dat het paard veel souplesse heeft. Maar mist nog wel vooral de kracht om te blijven dragen. Wat met name opvalt in de draf en in de galop. En de stap heeft heel veel ruimte en tact en souplesse. De draf heeft dus ook wel ruimte en souplesse, maar mist echt de kracht tot dragen. En dat zien we ook in die galop weer terug, dat hij daar vaak te neerwaarts is. En zou meer bergop moeten blijven. We hebben de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7, maakt de totaalscore van 74,5. We gaan door met nummer 10. Winnie van de Meerbos met Henriette Kleefman. Als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
En wij hebben gekeken naar Winnie van der Meerbos, de laatste rijcombinatie van deze ochtend, door Henriette Kleefman aan ons getoond. Een paard wat voldoende stapt, maar wat meer spronggebruik, wat meer activiteit in het achterbeen zou mogen tonen. Hetzelfde geldt eigenlijk voor het draven. Het heeft wel een correcte zelfhouding in de reguliere draf, maar zou wat meer tot dragen mogen komen. Is wat traag in de bewegingsafloop in het achterbeen. Galopperen heeft hij wat moeite met de balans, vooral linksom, rechtsom. Basculeert hij ietsje mooier, maar heeft toch moeite ermee om de rug los te laten. De houding is over het algemeen voldoende, maar het paard mist toch met name in de draf en de galop toch wat balans. De souplesse zien we toch graag wat meer lichaamsgebruik. Bij het schakelen willen we toch graag dat het achterbeen wat meer tot dragen komt, wat buigzamer is. En de overgangen met name meer van achteruit plaatsvinden. En impuls. Het paard mag ook wel wat iets actiever op de inwerking van de Amazone reageren. Dat geeft een totaal, of geeft een puntenresultaat van een 6 voor de stap, 6,5 voor de draf, 6 voor de galop, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5. En dat geeft een eindtotaal van 68,5 punt. Dankjewel, Henriette. Goed, dames en heren, dan zijn wij wat het programma betreft toe aan het volgende onderdeel. Dat is het aangespannen gedeelte. En wij gaan nu in alle rust, denk ik, afwachten totdat de eerste combinatie zich aan ons gaat melden voor de menproef. Nou goed, wij met u wachten wij het dus nu rustig af. Diana Kira Vee met Age Aukema. Age, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
We gaan door met nummer 12, Xenia SB met Sybren Minkema. Sybren, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 12, Xenia SB. Een paard met een hele fijne houding, een heel mooi beeld. Maar het is echt heel jammer dat hij in die stap zo heel erg kort en afgepast blijft. Hij maakt de pas niet af en ook niet als hij ontspannen is. De draf is goed, blijft heel mooi bovenin. Zou misschien daar af en toe iets meer impuls kunnen tonen. En de galop is heel fijn in balans en mooi sprong en mooie verruimingen. We hebben de volgende cijfers. Stap een 5, draf een 7,5, galop een 8, houding in balans een 7,5, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7, maakt het totaalscore van 77 punten. We gaan door met nummer 14, Antje, met Age Okkema. Die zien we zo. 18. Oh, 14 is ook afgemeld. 14. 18. We gaan kijken naar nummer 18. Belle van de Bokkenfarm met Age Okkema. Als Age zover is, mag hij straks starten. Succes.
Hij lijkt net een geest. Nou, dat weet je moeder niet. Nee, natuurlijk. Wij hebben gekeken naar Bellen van de Bokkenfarm. En Hagen was de gelukkige om dit paard te presenteren. Ik denk dat het ook wel een plezier was, Hagen, om dat te doen. Een paard wat er wat heel erg meewerkt. Tenminste, zo komt hij bij ons over. Dus springt er fijn voor, is toch goed te controleren. Maar is een paard met heel veel actie, heel veel uitdrukking in zijn manier van bewegen. En dat straalt hij aan alle kanten uit. Ja, zijn stap, dat is zijn minst sterke punt. Daar mist hij toch wat ruimte, wat losheid in. Dat komt misschien ook door zijn karakter. Dat kunnen wij eigenlijk niet doorzien. Maar daar zou hij wat meer lengte in mogen tonen. Hij heeft een hele mooie opwaartse sterke draf. Met veel buiging in de gewrichten. Een heel mooi voorbeen. Goed dragend achterbeen. Galop is ook heel sterk, heel krachtig, soms wel een beetje, misschien een beetje te, maar wel heel veel zelfhouding, heel veel balans, paard met veel arbeidsinstelling. En daar kijken we graag naar. Wij hebben voor de stap een 6 gegeven, de draf een 8, galop 7,5, houding balans 7,5, souplesse 7. Daarin telt dan de stap ook wat mee. Schakelen 7,5, impuls een 8. En dat geeft een totaalscore van 80,5 punten. Dankjewel. Ja, jij ook. Kijken naar de nummer 15 van de catalogus. Udo de Haan en Udo presenteert Doutzen van het Maarsensveen. In afwachting daarvan.
We hebben gekeken naar nummer 15, Doutzen van het Maarsensveen. Een paard met een mooie houding, een fijne, vlijtige draf. De stap is iets afgepast en mist daarin wat de ruimte. Blijft wel mooi in de takt. Een fijne galop met eigenlijk al veel sprong en balans voor zo'n vierjarige. Zo doet nog wel eens wat groen aan. We hebben de volgende cijfers. Stap een 6, draf 7,5, galop 7,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7. Maakt een totaalscore van 77 punten. We gaan door met nummer 16. Stella Sollenburg met Jelmer Chardon. Als je zover bent, Jelmer, mag je beginnen. Thank you.
Wij hebben gekeken naar Stella Sollenburg, door Jelmer Chardon aan ons getoond. Een vrij compleet paard met weinig uitschieters, zowel naar boven als naar beneden. En dat is op zich als gebruikspaard is dat altijd heel prettig. Paard wat voldoende takmatig en voldoende ruim stapt, maar daarin iets meer souplesse, iets meer spronggebruik zou kunnen tonen. Heeft in draf een mooie zelfhouding, maar zou in de overgangen, in de verruimingen, iets actiever van achteruit kunnen schakelen. Heeft een ruim voldoende sprong in de galop. Rechtsom is die iets mooier dan linksom. Mag ook iets actiever springen in de linker galop. Paard wat dus voldoende zelfhouding en balans heeft, voldoende lichaamsgebruik toont. En ja, in de overgangen mag die even meer van achteruit actiever wat gaan schakelen en wat meer gedragen daarin blijven. Wij hebben voor de stap een 7 gegeven, voor de draf een 7, voor de galop een 7, houding en balans ook een 7. En voor de souplesse, het schakelen en de impuls ook een 7. Geeft een eindtotaal van precies 77 punten. Dan, dat was de fanclub. Oké, dan de laatste combinatie van deze.
van de Broekvinnen. Een fijn paard om naar te kijken. Fijn bewerkbaar, mooi beeld. Stap is voldoende takt en regelmaat. De draf is fijn van de grond en bergop. Een mooi beeld. Zou achter af en toe net iets meer door kunnen treden. Galop doet hij makkelijk. Zou iets meer mogen basculeren. Maar wel al veel balans. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5. Draf 7,5. Galop 8. Houding en balans 8. Souplesse 7. Schakelen 7,5. Impuls 7,5. Maakt de totaalscore van 82 punten.